even kijken. De trein van morgen. Reisplanner. Hey, hoi, hallo. Het is van mij. Net met tegen, was met met de rest. Op vastelavond vier ze nu met smartphone op het test. Mijn vrouw zag toen op de achterschat, weet ze wat ik doe. Ik koop niet voor de carnaval, dus slup mijn telefoon. We zijn over bonje dag en nacht. Maar aan ik denk, hou ze niet gedacht. Want als ze druk 064 dan werd ze druk, dit bandje van mezelf. Hey, hoi, hallo, dus hier met mij. Ik vier nu carnaval en daarom dit bericht. Omdat ik trek hier door de straten, heb ik dat denk maar uitgelaten. En de bericht die sloot nu af, laat gedachten naar de piep. Allah. Vastelovend laat de batterie ons leeg op scherm. De telefoon der geeft ik zin niet met je op het scherm. Ik zeg nog houd het kort schat, mijn streepjes zin niet op. Maar ja, zo is mijn vrouw, als die begint, kunt die niet stoppen. Te laat, niet laat je dat jij doet. Ik zit met blik, al wil ik op haar snoer. Zie terug op nu 064 en hoort je weer dat bandje van mezelf. Hey, hoi, hallo, dus hier met mij. Ik vier nu carnaval en daarom dit bericht. Omdat ik trek hier door de straten, heb ik dat denk maar uitgelaten. En de bericht die sloot nu af, laat gedachten naar de piep. Allah. De moord in de show, wat was ik nu doen? Het zweet al op de top. Maar gauw nou de tap, door die handen niet grap. Zonder klommel met nog streepjes erop. Ik druk 068 vol de 7 en ik hoor dit bericht van mijn leven. Hey, hoi, hallo, het is hier met mij. Doe vier nu carnaval en daarom dit bericht. Omdat nu trekt door die straten, heb ik ons huis al vastgesloten. En de bericht, ik leg nu neer. Ik pak dit op als ze nog belt. Veel plezier!